Ja, voorzitter Jan Smit. Ja, ik moet het eerlijk bekennen. Je hebt het de hele week geroepen. Het gaat gewoon gebeuren. En je hebt gelijk gehad. Maar hoeveel jaartjes ben je ouder geworden vandaag? Ik ben denk ik 20 jaar jonger geworden, Frans. Ik heb vandaag zo genoten na afloop. Je bent gewoon één met al die jongens en wat ze gepresteerd hebben met z'n allen. Knokken, het publiek en ook de supporters wil ik heel graag bedanken voor alle inzet. Elke wedstrijd er meegegaan, vooral de laatste tijd. Ja, dit is genieten, op en top genieten, ook als voorzitter, ook als bestuur. Fantastisch. Dat wou ik zeggen, want jullie hebben als bestuur ook de gelegenheid gegeven om zo te groeien met de club en ook met het elftal. Jullie hebben vertrouwen gehouden, jullie hebben goede keuze met Stegeman gemaakt. Kortom, in de lijn der verwachting dan. Nou ja, wat vroeger mijn vriend Riemen van der Vandal zei, je moet niet in de war raken, ook vorig jaar niet als het even minder gaat. En we zijn step by step gegroeid. We hebben geen gekke dingen gedaan. We hebben gezorgd dat we alles op orde hadden. 12 mei hebben wij de licentie gekregen voor Europees voetbal. Toen heb ik gelijk gezegd, jongens, dat laten we niet lopen. We gaan er volledig aan tegenaan. Wij gaan, met z'n allen gaan we dat pakken. Het is zo'n fantastisch gevoel als je het meemaakt. Alle voetballers ook, alle spelers. Dit is voor een kleine club als Heracles Almelo. Ik heb net in de kleedkamer al gezegd, dat durf ik nou ook te voorspellen. We laten ons ook niet door de eerste de beste ploeg, weet ik waar vandaan, wegspelen. Wij gaan verder in Europa. De voorronde kom je in, dus je komt best al wel een aardige tegenstander tegen, hoor. Maakt me niks uit, jongen. Dat is toch fantastisch dat we met z'n allen meemaken. Daar gaan we van genieten. Eerst kampioenschap naar de Eredivisie, dan de finale voor de beker. En nu dit. Wat is de mooiste? Deze, denk ik, hè? Nee, kampioenschap, dat was verreweg. Dat overtreft niks dat je weer naar de Eredivisie gaat. Maar ik ben ervan overtuigd dat wij met z'n allen ook verder kunnen komen met deze club. Als we maar geen gekke dingen gaan doen. Dankjewel. En het feestje zal gevierd worden, neem ik aan. Dat wou ik nog even zeggen. Morgen is heel Almelo, die gaat feest vieren. We gaan met de plattekar, muziek voorop. We gaan absoluut morgen een feest bouwen in Almelo waar dat nooit vertoond is. Op de ouderwetse manier, plattekar. Plattekar en muziek voorop. En de bandjes oppompen vanavond. Dat ga ik vanavond nog doen, persoonlijk. Dankjewel. Veel plezier erbij. Dankjewel.